Werkstraf geëist voor brandmerken van scouts. Het is dinsdag 22 oktober. Dit is Zeeland Nu. Gerechtshof buigt zich over geruchtmakende zaak. Pakketjes versturen na sluitingstijd. En omstreden trekdijk wordt een kleiner bedrijventerrein. Goedenavond. 240 uur taakstraf. Dat eist het Openbaar Ministerie in het hoger beroep voor de verdachte die scouts heeft gebrandmerkt. Het gebeurde allemaal tijdens een ontgroeningsritueel in augustus 2017. Tijdens een zomerkamp in België van scoutinggroep Frans Narebout uit Goes ging het fout tijdens een ontgroeningsritueel. Het is gebruikelijk dat een koud ijzer met de letters FN in de inkt wordt gedoopt en tegen de rug van de kinderen wordt gehouden. Toen het eerste kind ontgroend werd door de jeugdleider, bleek het ijzer gloeiend heet te zijn. Het kind voelde pijn en liep tweede graads brandwonden op. Ook de twee andere slachtoffers voelden dat het ijzer te heet was en liepen brandwonden op. Het Openbaar Ministerie vervolgde de jeugdleider voor mishandeling met voorbedachte raden en eiste 7 maanden cel. De rechtbank was het daar niet mee eens. Ze vonden dat de jeugdleider wel schuldig is aan de verwondingen, maar dat hij dat niet met opzet deed. Daarom werd de jeugdleider eerder vrijgesproken en dient nu het hoger beroep. Ja, verslaggever Niels Schuurbeers, jij was er vandaag bij in Den Bosch bij het gerechtshof. Ja, 7 maanden. De eis eerst bij de rechtbank in Middelburg, nu een taakstraf. Daar zit nogal een verschil tussen. Dat is zeker een verschil. Als ik het Openbaar Ministerie vandaag hoorde, dan gaan ze er eigenlijk niet meer vanuit dat de verdachte het met opzet heeft gedaan. Maar het blijft wel een heftige zaak met jonge slachtoffers. En dan is dus wel een veroordeling op zijn plaats volgens het Openbaar Ministerie met dus hun strafeis. Een maximale werkstraf van 240 uur. Nou, hoe is het nu met de kinderen? Ja, 2 van de 3, daar zijn de littekens inmiddels van weggetrokken. Maar het oudste kind, die er ook bij aanwezig was, net zoals zijn ouders, die heeft de littekens nog steeds op zijn rug staan. En die zal moeten wachten totdat hij 18 is, of misschien zelfs helemaal is uitgegroeid, totdat daar met plastische chirurgie iets aan te doen is. En we hebben vandaag ook filmpjes gezien in de rechtbank van het brandmerken. Ja, dat ging er toch wel heftig aan toe. Maar is nu voor iedereen duidelijk hoe dat nou kon ontstaan? Hè? Want de bedoeling is zo'n ritueel met een koude pook met inkt erop en daar een stempel mee geven. En blijkbaar op een of andere manier is die pook heel erg heet geraakt. Hoe kan dat nou? Ja, het is een ontgroeningsritueel wat al heel lang gedaan werd bij deze scoutinggroep. En normaal gezien is het vuur er alleen maar voor de sier. Maar hier is dus vlak voor het brandmerken de pook daadwerkelijk gebruikt om het vuur op te poken door verdachten, maar ook de anderen. Waardoor niemand eigenlijk meer precies wist hoe warm die pook was en dus het brandmerken kon gebeuren. De verdachte die was er natuurlijk vandaag ook bij. Wat zei hij? Ja, die benadrukte nogmaals dat het nooit zijn bedoeling is geweest om deze kinderen te brandmerken. En hoopt vooral dat er nu eindelijk een einde komt aan deze langlopende zaak. Ook heeft deze zaak zijn leven al behoorlijk overhoop gehaald, zei hij. Hij heeft bijvoorbeeld 3 dagen vastgezeten, is na 12 jaar uit de scouting gezet, wat veel voor hem betekent. Is zijn baan kwijtgeraakt, omdat zijn baas, zoals hij het zei, er geen vertrouwen meer in hem had. Dus zijn advocaat vroeg eigenlijk, laat die taakstraf zitten, kom met een voorwaardelijke veroordeling. Ja, over 2 weken weten we het, dan doet het Hof uitspraak. Dankjewel, Niels Schuurbeers. Een kaartje of pakketje versturen kan sinds deze maand op een moderne manier, namelijk via de nieuwe postpakketautomaten. Eigenaar PostNL plaatste de eerste 4 automaten van Zeeland in Middelburg. In de Johan van Rijgersbergstraat, de Oosterscheldestraat, het Goudend en de Van Zantenhof. Vandaag werden de postpakketautomaten officieel geopend. Zowel brieven kun je daarin deponeren als pakketten. En je kan er 24 uur per dag gebruik van maken. En dat is natuurlijk wel een aanvulling op hetgeen wat we nog niet hadden in Zeeland. Modern, maar moeilijk is het niet. Je hebt een pakje en vaak zit daar een label bij inbegrepen als je iets retour wil sturen. En die kun je eigenlijk op de doos plakken en hier bij de pakket- en briefautomaat scannen. Vervolgens gaat er een deurtje open, dan sluit het kluisje zich en krijg je een digitaal verzendbewijs van ons. Een bestelpakket ophalen werkt op een soortgelijke manier. Het is nog niet zeker of er meer van deze moderne brievenbussen in Zeeland komen. Tenminste 5 ouderen zijn de afgelopen tijd slachtoffer geworden van een babbeltruc, waarbij een man zich voordeed als verwarmingsmonteur. Dat gebeurde in Bruinisse, Krabbedijken en Kloetingen, meldt de politie. De man belde aan bij seniorenwoningen en verzorgingshuizen en eenmaal binnen vroeg hij de bewoner om even iets vast te houden, bijvoorbeeld een kraan. Daarna ging hij er snel met geld, sieraden en andere waardevolle spullen vandoor. Nog steeds tast duivenmelker Danny de Voogd uit Ierseke in het duister over de diefstal van zijn 100 duiven afgelopen weekend.
Zondagmorgen kreeg hij de schrik van zijn leven. De deuren stonden open, alle luiken stonden open. De hokken waren leeg. Toen denk je van, goh, wat is er hier gebeurd? Ja, dan ga je het langzaam beseffen. Ja, dan denk je van, dat gaat 20 jaar hobby. En dat niet alleen, de duiven waren samen zo'n €75.000 waard. Vaak gaan de duiven ook naar buitenland. Tenminste, dat hoor je wel eens vaker bij duivendiefstallen. Ik hoop dat ze ooit nog ergens getraceerd worden, maar ik vrees het ergste. De gemeente Middelburg heeft een alternatief plan voor de trekdijk gepresenteerd. Daarin is het bedrijventerrein iets kleiner, 14,7 hectare in plaats van 18. En er komt een groenstrook die het terrein afschermt van het naastgelegen dorp Nieuw- en Sint-Joosland. Maar toch zijn de inwoners niet blij met dit nieuwe plan. De trekdijk kun je gerust een hoofdpijndossier noemen. De landbouwgrond tussen de A58 en het dorp Nieuw- en Sint-Joosland werd voor bijna €7 miljoen gekocht. Met als doel om er een bedrijventerrein neer te zetten. Voor de gemeente, die in financieel zwaar weer zit, levert dit het meeste geld op. Sindsdien is er getouwtrek. Inwoners van Nieuw- en Sint-Joosland komen in opstand. Ze zijn bang voor licht- en geluidsoverlast van bedrijven op het terrein. Met het plan jaagt Middelburg ook de buren tegen zich in het harnas. Want Vlissingen ziet de trekdijk als concurrentie voor de eigen leegstaande bedrijfsgronden. Uiteindelijk komt het in de Middelburgse gemeenteraad bijna tot een motie van afkeuring die het niet haalt. De oppositie is woedend, omdat het college volgens hen maar één ding wil: een bedrijventerrein aan de trekdijk en de daarbij behorende inkomsten. Politiek verslaggever Heiko Striekman staat bij het stadskantoor in Middelburg. Heiko, ja, het college wilde per se het bedrijventerrein, maar blijkt er toch nu iets milder tegenaan te kijken. Klopt, het is aangepast, zou je kunnen zeggen. De Middelburgse bedrijvenclub die de bedrijven vertegenwoordigt is blij met dit voorstel. Want, zeggen ze, bedrijven hebben behoefte aan nieuwe ruimte. Maar de groep die de inwoners vertegenwoordigt, die blijft tegen ondanks de aanpassingen. Want zo blijft milieucategorie 4 voor een deel in stand voor dit terrein. En dat betekent dat de grotere bedrijven zich er ook mogen vestigen, zoals bijvoorbeeld verwerkingsbedrijven. En dat levert volgens die groep dan weer veel licht- en geluidsoverlast op. Het blijft nog steeds een bedrijventerrein, maar we zijn de participatieteam wat hierover meegedacht heeft wel tegemoet gekomen met een behoorlijk brede groenstrook. En ook de verschillende milieucategorieën. Het was eerst volledig 4.1 en dat is voor een deel afgewaardeerd naar 3.1. Wij zijn teleurgesteld. Er is inventief en intensief gewerkt. Er zijn concrete plannen aangeleverd. Het zijn haalbare plannen, die zijn categorisch weggeredeneerd. Maar er is een deel bij de gemeente wat nadrukkelijk is blijven zoeken naar dat bedrijventerrein. En zeker niet naar een alternatieve invulling. Als de uitkomst niet is waar het dorp zich en de inwoners en de mortieren zich achter kunnen scharen, dan ben ik bang dat we weer tegenover elkaar staan met een bezwaar- en beroepprocedure die uiteindelijk bij de Raad van State terecht kan komen. En dan kan het nog wel een tijdje duren. Er is er €7 miljoen geïnvesteerd. Dat wil je natuurlijk zo goed mogelijk terugverdienen. Wat weegt voor u zwaarder, het geld of de mensen? Dat vind ik een hele moeilijke situatie als je praat nu over een tekort van 13 miljoen op de begroting. Dat we hem niet meer sluitend kunnen krijgen, dan vind ik dat wel een hele moeilijke, iets heel moeilijks om te zeggen. Ik ben natuurlijk niet alleen verantwoordelijk als dorpswethouder voor Nieuwland, maar ik heb wel belangen voor de hele gemeente, inclusief inwoners, inclusief bedrijven. En dan, als we het hier niet halen, moeten we het ergens anders halen. Heiko, een kleiner bedrijfsterrein dus, maar wel een bedrijfsterrein. Het gaat om een advies van het college van burgemeester en wethouders. Wat betekent dat concreet? Dat de raad nu aan zet is, het laatste woord heeft. Zij moeten gaan kijken, kunnen we ons hierin vinden in dit plan van het college? Dat college heeft overigens een meerderheid in de raad. En dus is de vraag, wat gaan die partijen doen? Gaan de raadsleden daarvan zich hierachter scharen? Of zijn er toch een aantal die op gaan staan en zeggen, nee, zo gaan we dit niet doen? Heiko Striekman, dankjewel. Bij iedere Zeeuw staat wel een product in het keukenkastje dat verpakt is door Budelpak in Poortvliet of Tholen. Dat familiebedrijf is nu in de race om Zeeuws familiebedrijf van het jaar te worden. Het beroemdste product van het bedrijf herkent u waarschijnlijk wel. Het leuke van dit project was dat het natuurlijk heel anders was dan we gewend waren. Want we waren gewend voedingsmiddelen te verpakken en in één keer kregen we hier te maken met het verpakken van euromunten. En waar we heel erg trots op zijn is, en ik weet niet hoe ver de camera kan inzoomen, maar
Wij willen natuurlijk heel graag dat iedereen weet dat het door het Budelpak is verpakt. En dat wilde minister Zalm destijds eigenlijk niet heel erg goed bekendmaken. Maar als je heel goed kijkt hier, dan zie je hier voor hele kleine lettertjes zie je de naam Budelpak staan. En dat zal niemand ooit gezien hebben, maar wij zijn er toch wel een beetje trots op. Achter deze deuren schuilt bijna 50 jaar familiebedrijfgeschiedenis. Het archief van verpakkingsbedrijf Budelpak ligt op zolder van de vestiging in Poortvliet. In 1994 hebben we kennelijk een ondernemersprijs gewonnen. Dat was dus ook nog ruim voor mijn tijd. De heer Nieuwkerk, dus mijn vader, die spreekt hier een dankwoord uit bij het ontvangen van de ondernemersprijs. Ik zie dat mijn moeder ook nog op de achtergrond staat. Bij Budelpak worden verschillende levensmiddelen verpakt, zoals hagelslag en kauwgom. Omdat Peter Nieuwkerk het bedrijf al van kinds af aan kent, heeft hij het ook zien veranderen. Dit is bijvoorbeeld de oudste ruimte, die klaar wordt gemaakt voor een nieuwe bestemming. Vroeger was het zo, dus bijvoorbeeld in dit pand, mocht je, en zo gebeurde dat overigens in de jaren 80 ook, in één fabriek kon je prima, in één hal kon je melkpoeder verpakken en in de volgende hal kon je kauwgom verpakken en in de volgende kon je in één keer wasmiddelen verpakken. Daar kon zelfs poederwasmiddelen, die dus zelfs nog wat stuiven. Dat is vandaag de dag echt ondenkbaar. En ik denk overigens ook terecht. Peter nam het bedrijf een aantal jaar geleden over van zijn vader. Net toen de economische crisis begon. Dan is werken in een familiebedrijf niet altijd leuk. Als familielid moet je er in goede tijden en slechte tijden zijn. De eerste dag dat ik directeur werd, zat ik al met de ondernemingsraad aan tafel. Dat zijn natuurlijk niet de momenten waar je graag naar uitkijkt. En die crisis heeft al best lang geduurd. Die duurde voor ons zeker tot 2013 ongeveer. En dat zijn de mindere kanten waar je als familielid ook je rug moet rechten en er gewoon moet zijn. Het bedrijf weet vanavond of het zich een jaar lang Zeeuws familiebedrijf van het jaar mag noemen. Het was na al die regen de afgelopen dagen vandaag grotendeels droog. Een mooie herfstdag met gemiddeld 15 graden in Zeeland. Morgen start bewolkt, maar in de loop van de dag breekt vooral in het zuidoosten van de provincie de zon door. Er kunnen de komende dagen wat kleine buitjes vallen, maar het wordt wel ietsje warmer. En zometeen in het programma JESK jongeren op zoek naar duurzame manieren om jezelf te verplaatsen. Wat is dat nou eigenlijk, blauwe diesel? Ik dacht wel dat je die vraag zou stellen. Dit is blauwe diesel en dit is gewone diesel. Dit wordt gemaakt door het vergassen van voedingsmiddelenafvallen en daar maken ze opnieuw diesel van. En na JESK sluiten we af met het uitgebreide weerbericht voor een herfstig Zeeland. Ik wens u een fijne dinsdagavond en tot een volgende Zeeland Nu.